Vakbonden willen overleg met de leden. Dat is een gevolg van het overleg dat het Centraal Georganiseerd Ambtenarenoverleg, CGOA, vorige week had met de vertegenwoordigers van de regering. Het gaat om die korting op de arbeidsvoorwaarden die voor ambtenaren geldt sinds 2020. Als gevolg van de COVID-leningen. Toen is bepaald dat ambtenaren een korting opgelegd krijgen van 12,5%. Nu willen de regering en de vakbonden dit terugdraaien. De regering zegt we kijken terug naar 1 januari van dit jaar. De vakbonden willen naar 1 januari vorig jaar. Daar zijn ze er niet over uitgekomen. Vandaag zullen de verschillende ambtenarenvakbonden hun leden informeren. Als er geen verandering komt in de positie van de regering, kunnen er acties worden ondernomen aan het eind van deze week. Maar eerst moet er dus overlegd worden met de verschillende leden. De overheid zegt dat ze ten alle tijde bereid zijn om weer aan tafel te gaan zitten met de vakbonden. Want alleen aan tafel kunnen we tot een akkoord komen, aldus minister-president Pisas.